De Leke Bedankprijs, dames en heren, is een prooi geworden voor Godiva Flevo, een vijfjarige bruine merrie Goodmals Woods uit Volga River, gefokt door Aad Verschie, TJ Iwema en Sijp Iwema. Stal PD, de eigenaar, Bas Krebas, de trainer. En Stal PD in deze vertegenwoordigd door de heer Denneman. Hij is de man die recent zich inkocht bij dit paard en daar veel plezier aan beleeft. Want Godiva Flevo doet het uitstekend, is nooit weg te denken buiten de eerste drie. En vandaag vele maten te groot voor de concurrentie. En dat belooft nog wat voor de grote finale. Bas Krebas, hij bedankt als eerste de mede-eigenaar. Voor hem hebben we andermaal een scala aan ereprijzen. En die zullen overhandigd worden aan de winnende connecties. Dat gebeurt op dit moment. Terwijl Hans Innige zijn nakman Wim Brouwer bedankt. Harry van der Heijden is erbij. Die heeft hier een prachtige ereprijs en een bos bloemen. Het is ook de Leke Bedankprijs. Wim, gefeliciteerd. Ja, mijn vraag was eigenlijk dezelfde. In de laatste bocht dacht je, het kon nog wel goed? Ja, kijk, ik weet dat het paard enorm veel eindspeed heeft. Chakka heb ik zelf één keer gereden mee gewonnen. Dus ik weet ook dat het een heel sterk paard is. Maar ik had vertrouwen in de eindspeed. Hartstikke mooi. De finale, heb je goede kans, denk je? Ik heb twee ijzers in het vuur, dus ik moet nog keuzes gaan maken. Maar normaal gesproken doen we weer voorin mee. Ik wens jou veel wijsheid toe, Wim. En hopelijk zie ik jou dan met je juiste keuze na afloop. We gaan in de handen voor de geweldige winnaars van de Leek Bedankprijs. En dat zijn geworden Godiva Flevo, Wim Brouwer, Stal PD, de eigenaar. En ook Stal PD doet goed mee in de strijd om de titel dit jaar in Nederland. Dus kijken of de overwinning op het gras en op Groningen en Alkmaar mee gaan helpen tegen de grote kanonnen uit Wolvengaat. Het belooft een mooie strijd te worden, ook bij de amateurs trouwens. Want met dit soort paarden zal Wim Brouwer snel dichterbij gaan kruipen. En dichterbij dan bij de man die nu aan de leiding gaat en vandaag tweede werd, Erik van den Berg. Ook daar is de strijd wijd open. In de handen gaarne voor Godiva Flevo, Wim Brouwer.